Met jullie kijken. Ja, ik wil een video maken. Ja, mijn broek zit nu eigenlijk heel erg los. Zoals jullie kunnen zien. En ja, ik wil hem vastmaken. Kijk, als ik dit doe, dan zit hij vast. Oké. 3, 2, 1. En nu zit hij dus vast. Kijk maar. Hij zit vast. Helemaal vast. En ja, dat was het wel. Oh ja. En ik ga ook heel veel video's maken op PlayStation bijvoorbeeld. Call of Duty Black Ops 2. Minecraft. Sonic. En nog andere spellen. En ja, misschien tot dan. Wacht even. Ik weet toch wel wat leuks. Zo. Skoda, simply clever. Zo, ik heb dit blokje. Ja, dit blokje heb ik in mijn hand. En die kan ik daar naartoe laten verdwijnen. Kijk. 3, 2, 1. Hij is nergens meer. Waar is die nou? Dit is het nieuws van vrijdag 12 juni met vandaag. Oh. De titelscore van een nieuwe leerling. De Nederlandse voetbalvrouwen verliezen van China. En het weer zonnig bij 26 tot zelfs 30 graden. Daar. En zoals gezegd, hij ligt nu daar. Ik telde tot 3 en hij verdween uit mijn handen. Misschien weet ik nog een trucje. Ik blijf wel met die trucjes bezig zijn. Toch meewegen bij het aannemen van nieuwe leerlingen. Oh ja, ik kan het blokje terug in mijn handen. Ja. Ja, nu. Sinds dit jaar is dit moment minder belangrijk. Sorry hoor. Ja, ik wil mijn blokje terug in mijn handen. Ga ik nu doen. 3, 2, 1. Wow, kijk. Dit blokje is in mijn handen. Dit doen is niet duidelijk, maar ze overtreden de wet. De CITO-score mag namelijk alleen worden gebruikt om kinderen op een hoger schooltype te plaatsen bij een onverwacht hogeschool. Dan mag de basisschool het initiatief nemen. Die mag vragen om een heroverweging om het kind hoger. Ja, dat was het wel. Misschien komen er nog meer trucjes aan. En vooral video's op PlayStation. En misschien tot dan.